Dag dames en heren. We hebben een aantal ronduit regionaal zeer natte dagen achter de rug met natuurlijk de nodige wateroverlast en overstromingen tot gevolg. Maar er komt wel een weersverandering aan. We zien nog wel veel bewolking boven de oostelijke helft van het land. Maar in het westen komen een aantal opklaringen voor. En ook boven de Noordzee breekt het wolkendek op steeds meer plaatsen open. Vanmiddag breekt dan ook op steeds meer plaatsen de zon door. Alleen in het oosten en zuidoosten van het land is bewolking nog lang hardnekkig. En in het Zuidoost-Nederland kan ook nog een beetje regen vallen. Temperaturen wel een stuk hoger dan de afgelopen dagen. Zo'n 20 graden aan de kust. En diep landinwaarts kan het plaatselijk al 24 graden worden. Wat minder wind dan de afgelopen dagen. Dus het is daarmee ook een heel stuk aangenamer. Vanavond dan is het op sommige plaatsen, met name in het noorden van het land, zelfs grotendeels helder. Dan koelt het behoorlijk af. Er zou een enkele mistbank kunnen ontstaan als de wind een beetje loeit. Maar verder gebeurt er niet heel veel spectaculairs. Morgen is het op heel veel plaatsen een heerlijke zomerdag. Veel ruimte voor de zon, landinwaarts zomerse temperaturen op veel plaatsen. En met niet al te veel wind is het daarmee natuurlijk gewoon een ronduit aangenaam weertype voor veel mensen. Zondag verandert weinig, ook dan op veel plaatsen zomerse temperaturen. Aan de kust is het een fractie koeler, maar ook daar is het aangenaam omdat er niet veel wind staat. Ik wens verder nog een fijne dag.